Wist day 78% van de mannen boven de 60 jaar in stilte slaan problemen met de intiem bloedsomloop, maar de meesten zich niet eens kunnen voorstellen dat een telepeltjes ochtends dit volledig kan veranderen. Wat ik u ga vertellen, kan u chockeren, maar het kan ook de sleutel zijn tot het herwinnen van uw zelfvertrouwen en mannelijke vitaliteit op een natuurlijke en veilige manier. Mijn naam is Dr. Annelies, ik ben specialist in preventief geneeskunde en al meer dan 25 jaar wijd ik mijn carrière aan het helpen van volwassen mannen om hun intieme gezondheid terug te winnen, zonder dure medicijnen of invasieve behandelingen. Gedurende al die jaren dat ik patiënten heb behandeld, heb ik iets ontdekt dat de farmaceutische industrie niet wil dat u weet. Er bestaat een natuurlijk goedkoop ingrediënt, verkrijgbaar bij elke supermarkt, dat de mannelijke bloedsomloop kan revolutioneren, wanneer het correct wordt geconsumeerd. Maar voordat ik onthul wat dit wondermiddel is, moet ik u vertellen over de verwoestende fouten die de meeste mannen elke dag maken, zonder het te beseffen hun eigen bloedsomloop saboterend. Deze fouten zijn zo gewoon dat u ze waarschijnlijk op dit moment ook maakt. De eerste fout die ik voortdurend in mijn praktijk zie, is de overmatige consumptie van geraffineerde suiker bij het ontbijt. Jan, 60 jaar gepensioneerd uit Groningen, had de gewoonte om de dag te beginnen met 2 lepels suiker in zijn koffie, vergezeld van zoet brood of gevulde koeken. Jarenlang begreep hij niet waarom zijn intieme leven zo was verminderd. Jan was een actieve man, bleef regelmatig, maar begreep niet wat er met zijn lichaam gebeurde. Wat hij niet wist is dat de overmatige suikers ochtends pieken in insuline veroorzaakten, die de kleine bloedvaten beschadigden die verantwoordelijk zijn voor de intieme bloedsomloop. Toen Jan bij mij op consult kwam, toonden zijn onderzoeken duidelijke tekenen van insulineresistentie en vasculaire ontsteking. Pas toen hij de suiker verving door een specifiek ingrediënt, dat ik via wetenschappelijke studies heb ontdekt, veranderde zijn leven volledig. Binnen 3 weken meldde Jan een significante verbetering in zijn humeur en zelfvertrouwen. Als u hierdoor verrast bent, wacht dan maar tot u hoort wat er nog komt. De tweede dodelijke fout die ik vaak zie, is het ochtendelijke gebrek aan beweging. Karel, 74 jaar gepensioneerd accountant uit Amsterdam, was altijd een georganiseerde en punctuele man. Zijn routine was eenvoudig: wakker worden, koffie drinken, terwijl hij een uur lang de krant las, daarna achter de computer zitten om de financiën van het gezin te regelen. Karel besefte niet dat zitten na het wakker worden zijn bloedsomloop ernstig aantastte. De spieren in zijn benen en bekken bleven inactief, juist op het moment dat het lichaam meer beweging nodig heeft om het bloedsomloopsysteem te activeren. Toen Karel hulp zocht, had hij al last van gezwollen benen en meldde hij een significante afname van zijn intieme functie. Het interessante is dat, naast het advies om 10 minuten na het ontbijt te wandelen, ik een specifiek ochtendrecept heb voorgeschreven met het ingrediënt dat ik eerder noemde. De combinatie van beweging en dit natuurlijke samenstel zorgde ervoor dat Karel niet alleen zijn algemene bloedsomloop, maar ook zijn zelfvertrouwen binnen 6 weken terugkreeg. Maar er is iets nog verrassender dat ik u moet vertellen. De derde fout die de mannelijke bloedsomloop stilletjes vernietigt, is de overmatige consumptie van koffie op een lege maag. Bert, 76 bien geroeptesoneerde metaalbewerker uit Rotterdam, had de gewoonte om 3 kopjes sterke koffie te drinken zodra hij wakker werd, nog voordat hij iets at. Bert dacht dat dit hem energie voor de dag zou geven, maar wat hij niet wist is dat cafeïne nuchter vasoconstrictie veroorzaakte. Dat wil zeggen, de bloedvaten vernauwen zich, waardoor de bloedsomloop in het hele lichaam, vooral in het intieme gebied, bemoeilijkt wordt. Bovendien irriteerde de zure koffie nuchter zijn maag en belemmerde het de opname van essentiële voedingsstoffen voor de vaatgezondheid.
Toen Bert ontdekte hoe hij 2 van die kopjes koffie kon vervangen door een specifieke drank die ik maak met het geheime ingrediënt dat ik noemde, verbeterde hij niet alleen zijn bloedsomloop, maar elimineerde hij ook de problemen met brandend maagzuur die hem al jarenlang dwars zaten. De transformatie was zo indrukwekkend dat zijn vrouw me persoonlijk bedankte. Reageer met het als u nog steeds met me meedenkt en wilt weten wat dit transformerende ingrediënt is. Nu moet ik het hebben over de 4e fout, die misschien wel de gevaarlijkste van allemaal is: het ongecontroleerde gebruik van medicijnen tegen hoge bloeddruk, zonder rekening te houden met de effecten op de intieme bloedsomloop. Anton 60 jaar gepensioneerde winkelier uit Maastricht nam 3 verschillende medicijnen om zijn bloeddruk onder controle te houden. Hoewel zijn bloeddruk onder controle was, begon Anton een geleidelijke afname van zijn libido en intieme prestaties te merken. Wat veel mannen niet weten is dat sommige bloeddrukmedicijnen, vooral diuretica en beta-blokkers, de bloedtoevoer naar het genitale gebied aanzienlijk kunnen verminderen. Anton dacht dat dit gewoon een natuurlijk onderdeel van het ouder worden was, maar toen wij zijn medicatie samen met zijn cardioloog herzien en het ochtendprotocol dat ik heb ontwikkeld, inclusief het specifieke natuurlijke ingrediënt, introduceerden, konden wij een van de medicijnen verminderen en zijn kwaliteit van leven aanzienlijk verbeteren. Het is belangrijk om te benadrukken dat elke verandering in mediceste altijd in overleg met een arts moet gebeuren. Stop of verander nooit zelf uw medicijnen. De 9 meest voorkomende fouten die de mannelijke vitaliteit na 60 jaar saboteren. De 5e fout die ik steeds weer zie is onvoldoende water drinken ochtends. Jan Duvaart met 6e, wat hij haar gepensioneerde leraar uit Groningen, had de gewoonte om wakker te worden en direct naar het ontbijt te gaan zonder een druppel water te drinken. Gedurende de nacht verliest ons lichaam ongeveer een halve liter vocht door ademhaling en transpiratie, waardoor het bloed ochtends dikker wordt. Dik bloed betekent een verminderde circulatie en dat beïnvloedt direct het vermogen van het lichaam om bloed naar alle delen van het lichaam te transporteren, inclusief de geslachtsorganen. Jan kampte met ochtendmoeheid en een algemene gebrek aan energie zonder te beseffen dat uitdroging de oorzaak was. Toen hij begon met het volgen van het protocol dat ik heb ontwikkeld, dat niet alleen voldoende hydratatie omvat, maar ook het specifieke ingrediënt verdunt in de juiste hoeveelheid water, keerden zijn energie en vitaliteit op verrassende wijze terug. Zijn vrouw merkte op dat hij weer de vrolijke en opgewekte man was, die ze 45 jaar geleden had leren kennen. We komen nu bij de 6e fout, en deze is misschien wel de meest voorkomende onder volwassen mannen: het overslaan van het ontbijt of het eten van een ontbijt dat arm is aan voedingsstoffen. Karel, wat hij 20 jaar gepensioneerd ingenieur uit Rotterdam, had altijd haast ochtends en nam meestal alleen een kop koffie met melk mee. Hij besefte niet dat zijn lichaam na uren vastens nachts specifieke voedingsstoffen nodig had om het bloedsomloop en hormonaal systeem te reactiveren. Het gebrek aan eiwitten, vitaminen en mineralen ochtends zette zijn lichaam in de spaarstand, waarbij alleen de basisfuncties werden geprioriteerd en aspecten als libido en intiem leven werden verwaarloosd. Toen ik een uitgebalanceerd ontbijt in de routine van Karel introduceerde, inclusief het natuurlijke ingrediënt dat ik vanaf het begin noem, ervoer hij een complete transformatie. Binnen een maand meldde Karel verbeteringen, niet alleen in zijn intieme leven, maar ook in zijn algemene intrinsieke humeur. Als u zich in deze situaties herkent, moet u dringend weten wat dit ingrediënt is dat het leven van honderden mannen verandert. Op dit moment wil ik u een speciaal verzoek doen. Als deze informaties zinvol is
en u erkent dat u beter voor uw gezondheid moet zorgen. Klik dan op de abonneerknop op dit kanaal en activeer het belletje voor meldingen. Waarom vraag ik dit? Omdat ik in de volgende video's compleet protocollen en specifieke recepten zal onthullen die ik in 65 jaar klinische ervaring heb ontwikkeld. Informatie die uw kwaliteit van leven letterlijk kan veranderen, maar die ik alleen deel met mensen die echt toegewijd zijn aan hun gezondheid. Bovendien hebben kanalen uit deze die serieuze en op bewijs gebaseerde medische informatie brengen, uw steun nodig om te kunnen blijven bestaan en meer mensen te helpen. Uw inschrijving kost niets, maar voor mij vertegenwoordigt het vertrouwen dat uw gezondheid serieus neemt. Wij vervolgen onze reis langs de gevaarlijkste fouten en komen bij de zevende fout: ongecontroleerde ochtendstress. Anton, 60 jaar, voormalig topman van een multinationaal in Amsterdam, behield zelfs na zijn pensionering de gewoonte om wakker te worden en direct zijn e-mails, nieuws en zorgen over familieproblemen te checken. Anton besefte niet dat het beginnen van de dag met hoge cortisolspiegels, het stresshormoon, de productie van testosteron volledig blokkeerde en de bloedsomloop schade. Chronische stress veroorzaakt vasoconstrictie, oftewel de bloedvaten vernauwen zich, waardoor de bloedstroom naar niet-vitale organen, inclusief de geslachtsorganen, drastisch wordt verminderd. Toen Anton leerde een ochtendroutine van 20 minuten rust te creëren, inclusief het consumeren van het specifieke ingrediënt dat de circulatie transformeert, veranderde zijn leven volledig. Hij kreeg weer energie om met zijn vrouw te reizen en herstelde een intimiteit die hij voor altijd verloren dacht te hebben. Het meest indrukwekkende is dat zijn bloeddruk ook aanzienlijk verbeterde. De achtste fout die ik moet bespreken is iets dat weinig artsen openlijk bespreken: het dragen van ongeschikte onderkleding. Ochtends, Bert, 60 jaar, winkelier uit Maastricht, droeg altijd erg strakke en synthetische onderbroeken. Hij wist niet dat deze kleding belangrijke bloedvaten samendrukte en de temperatuur van de geslachtsorganen verhoogde, waardoor de bloedsomloop en de hormoonproductie werden geschaad. Bovendien laten synthetische materialen geen adequate ventilatie toe, waardoor een omgeving ontstaat die microscopische ontstekingen kan bevorderen die de lokale vaatfunctie beïnvloeden. Toen Bert overstapte op lossere katoenen onderkleding en het ochtendingrediënt dat de circulatie revolutionair toevoegde, merkte hij binnen slechts 2 weken indrukwekkende verbeteringen. Het is ongelooflijk hoe kleine details een enorm verschil kunnen maken in onze intieme gezondheid. Vermijd deze gewoonte zonder eerst een specialist te raadplegen over de beste opties voor uw specifiek geval. Wij komen bij de 9e en laatste fout, die misschien wel de meest verrassende van allemaal is: onvoldoende blootstelling aan ochtendzon. Helio, 70 jaar, gepensioneerde meubelmaker uit Utrecht, had de gewoonte om 's ochtends de gordijnen dicht te houden en pas laat in de middag van huis te gaan. Helio wist niet dat ochtendzon een cel is voor de productie van vitamine D, dat direct gerelateerd is aan de productie van testosteron en de vaatgezondheid. Het gebrek aan zon zorgde voor een vitamine D tekort, wat op zijn beurt zijn circulatie en intieme energie schade. Bovendien verstoorde het gebrek aan natuurlijk licht zijn circadiaanse ritme, wat de kwaliteit van de slaap en dus de nachtelijke hormoonproductie beïnvloedde. Toen Helio 15 minuten per dag in de ochtendzon ging zitten, gecombineerd met het specifieke ingrediënt dat ik noemde, was zijn transformatie opmerkelijk. Hij herstelde niet alleen zijn intieme vitaliteit, maar verbeterde ook zijn humeur en algemene welzijn. Nu de 9 meest verwoestende fouten kent die mannen boven de 60 jaar dagelijks maken.
is het tijd om het natuurlijke ingrediënt te onthullen dat uw bloedsomloop mannelijke vitaliteit volledig kan transformeren. Dit ingrediënt is eenvoudig, goedkoop, verkrijgbaar in elke supermarkt en wordt al eeuwenlang door verschillende culturen gebruikt om de mannelijke gezondheid te verbeteren. Het ingrediënt is geraspte verse camber. In theelepeltje geraspte verse camber. Elke ochtend kan je bloedsomloop op een natuurlijke en veilige manier revolutioneren. Maar let op, het is niet zomaar gember. En het mag niet op welke manier dan ook geconsumeerd worden. Het moet verse camber zijn, op het moment zelf geraspt en geconsumeerd volgens een specifiek protocol dat ik heb ontwikkeld na jaren van onderzoek en klinische observatie. Camber bevat bioactieve componenten genaamd gingerolen en shogalen, die wetenschappelijk bewezen vaatverwijdende eigenschappen hebben. Dit betekent dat ze de bloedvaten helpen ontspannen en verwijden, wat de bloedstroom naar alle delen van het lichaam, inclusief het intieme gebied, aanzienlijk verbetert. Recente studies tonen aan dat regelmatige consumptie van gember de niveaus van stikstofmonoxide in het lichaam kan verhogen, een essentiële stof voor de mannelijke vaatgezondheid. Bovendien heeft camber krachtige ontstekingsremmende eigenschappen, waardoor microscopische ontstekingen in de bloedvaten die de circulatie kunnen schaden, worden verminderd. Het verbetert ook de insulinegevoeligheid, waardoor een van de belangrijkste vijanden van de mannelijke circulatie, zoals ik in het begin al noemde, wordt bestreden. Maar hier is het geheim dat het verschil maakt. Hoe en wanneer te consumeren. Het protocol dat ik heb ontwikkeld bestaat uit het raspen van een theelepeltje verse camber en mengen met een kop warm water, met het toevoegen van een paar druppels citroensap en een snufje kaneelpoeder. Deze mix moet 30 minuten voor het ontbijt op een lege maag worden geconsumeerd om de opname van de actieve componenten te maximaliseren. Warm water helpt bij de opname, citroen versterkt de antioxidantenwerking van gember en jover, essentieel is voor de vaatgezondheid, terwijl kaneel helpt de bloedsuikerspiegel te stabiliseren en eigenschappen heeft die de effecten van gember op de circulatie aanvullen. Het is belangrijk om de eerste dagen te beginnen met een halve theelepel over, zodat uw lichaam zich kan aanpassen, omdat camber mag maar gezondheid veroorzaken bij gevoeligere mensen. Na een week kunt u verhogen naar een volle theelepel, maar let op, er zijn belangrijke contra-indicaties die u moet kennen. Mannen die bloedverdunners zoals warfarine gebruiken, mogen geen gember consumeren zonder medisch advies, omdat het effect van deze medicijnen kan versterken. Mensen met gasten en actieve maagzweren op die een operatie ondergaan, moeten ook het gebruik van gember bieden. Bovendien, als u diabetes heeft en medicijnen gebruikt om uw bloedsuiker te beheersen, is het essentieel om met uw arts te praten voordat u met het protocol begint, omdat camber het effect van de medicijnen kan versterken en hypoglycemie veroorzaken. Om de effecten van gember verder te versterken, raad ik aan om het ochtendprotocol te combineren met een paar eenvoudige veranderingen in uw routine. Ten eerste, drink minstens 2 glazen water bij het wakker worden, nog voordat u de gember consumeert. Dit zal uw lichaam hydrateren en het circulatiesysteem voorbereiden op de dag. Ten tweede, maak 10 minuten een korte wandeling of doe wat rek- en streekoefeningen nadat u het gembermengsel heeft gedronken. Beweging helpt de actieve componenten door het lichaam te verdelen en de perifere circulatie te activeren. Ten derde, neem 50 minuten zonlicht in de ochtend bij voorkeur tussen 7 en 9 uur, wanneer de UV-stralen minder intens maar nog steeds effectief zijn voor de productie van vitamine D. Ten vierde,
Vervan geraffineerde suiker door pure honing of natuurlijke stevia. Vermijd kunstmatige zoetstoffen die de opname van voedingsstoffen kunnen belemmeren. Ten vijfde. Neem bij het ontbijt voedingsmiddelen rijk aan antioxidanten op zoals rode bessen, noten en zaden. Deze zullen synergetisch samenwerken met gemergemoef circulatie verder te verbeteren. De resultaten beginnen over het algemeen zichtbaar te worden tussen de tweede en derde week van consistent gebruik. De eerste tekenen zijn een toename van ochtendenergie, en verbetering van de algehele stemming en een gevoel van welzijn. De verbetering van de intieme circulatie wordt meestal waargenomen tussen de derde en zesde week, afhankelijk van de algemene gezondheidstoestand van elke persoon. Het is belangrijk om geduld en consistentie te hebben. In tegenstelling tot synthetische medicijnen werken natuurlijk componenten geleidelijk, waardoor de oorzaken van het probleem worden aangepakt in plaats van alleen de symptomen te maskeren. Dit betekent dat de resultaten duurzamer zijn en minder bijwerkingen. Houd tijdens het proces een eenvoudig dagboek bij waarin u noteert hoe u zich elke dag voelt. Dit zal u helpen verbetering op te merken die u anders misschien over het hoofd zou zien. Noteer gemoef ochtendenergie, algere stemming, slaapkwaliteit en alle veranderingen die u in uw intieme vitaliteit opmerkt. Ik raad u ook aan om de 3 maanden routinematige onderzoeken bij uw arts te laten doen, vooral als u andere gezondheidsproblemen heeft. Neem deze informatie mee naar uw arts en bespreek hoe het protocol kan worden geïntegreerd in uw algemene zorgplan. Een veelgestelde vraag die ik krijg is hoe lang het protocol moet worden aangehouden. Het antwoord is eenvoudig: zolang u er baat bij heeft en geen bijwerkingen ervaart, kunt u het onbeperkt voortzetten. Gember is een voedingsmiddel, geen medicijn, dus het kan worden opgenomen als onderdeel van een gezonde voeding op lange termijn. Sommige mannen vragen of ze de dosis kunnen verhogen om sneller resultaten te verkrijgen. Ik raad dit niet aan. Meer is niet per se beter. En overmatige dosis camber kunnen maag-irritatie, brandend maag in extreme gevallen problemen met de bloedstolling veroorzaken. Ik wil ook realistische verwachtingen schetsen. Het gemerkt kan de circulatie en mannelijk vitaliteit aanzienlijk verbeteren, maar het is geen man die alle gezondheidsproblemen zal oplossen. Het werkt het beste in combinatie met een gezonde wonder, een evenwichtige voeding, regelmatige lichaamsbeweging, stressmanagement en voldoende slaap. Voor mannen die al medicijnen tegen erectiestoornissen gebruiken, is het mogelijk dat ze na verloop van tijd en met medisch toezicht de dosering kunnen verlagen. Maar dit moet altijd geleidelijk en onder strikt medisch toezicht gebeuren. Nog een belangrijk punt: als u de sterke smaak van dingen versterke smaak van pure gemerkt, neem het natuurlijk dit zien als appelsap, opredend thee zoals of citroenmelisse. Het belangrijkste is om de dagelijkse consumptie vol te houden. Denk eens goed na over alles wat ik heb gedeeld. In 85 jaar gewerkt met de zorg voor oudere mannen heb ik ongelooflijke veranderingen gezien wanneer ze besluiten de regie over hun eigen gezondheid te nemen. Ik heb mannen van 70, 80 jaar gezien die niet alleen hun intieme vitaliteit terugkregen, maar ook hun levensloop, hun zelfvertrouwen en hun band met hun partner. Leeftijd hoeft geen synoniem te zijn voor berusting op verlies van levenskwaliteit. Je lichaam heeft een ongelooflijk vermogen om zichzelf te regenereren en te herstellen als je de juiste omstandigheden schept. Het protocol dat ik vandaag heb gedeeld is eenvoudig, natuurlijk en voor iedereen. Een essentieel element, jouw besluit om te handelen
Wacht niet tot morgen, niet tot maandag. Je tijd hebt, je gezondheid en je geluk verdienen vandaag prioriteit. Ga naar de winkel, koop verzekeringen. NPC, binnen een paar weken denk je misschien het is bezoek. Niet vergeet. Bespreek dit met je huisarts, zeker als je medicijnen slikt op specifieke gezondheidsproblemen. Deel deze kennis met anderen die er baat bij kunnen hebben. Vaak is het lastig om over deze onderwerpen te praten. Maar bedenk dat je misschien wel de levenskwaliteit van een dierbaar onthoud ook dat kleine consistente veranderingen. Het veroorzaakt transformatie. Het Camber-protocol is slechts het beseeuwen. Combineer het met de andere die ik heb genoemd, voldoende vocht in, dagelijkse beweging, en evenwichtige voeding, stressmanagement, en voldoende blootstelling. Eerlijk en boodschap van hoop en aanmoediging achterlaten, ongeacht je houding of de gezondheidsproblemen. Maar ben je worstelt, er is altijd wel iets te doen om je leeftijd te verbeteren. De natuur predictive presentate. Improve still. Improve this. Improve this. Improve improve the. Improve the. Improve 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 this. Improve Improve this. Jouw race naar het herwinnen van je vitaliteit. Improve this. Improve met een talus. Improve this. Improve ik jezelf en de mensen. Improve the cadeau. Je verdient het om je gouden jaren te beleven met volop energie. Improve this.